Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe vlog. Het is woensdag en ik neem jullie weer mee. Ik heb net 2 video's opgenomen. Dat is vrij veel, dus ik ga nu ook weer zo even liggen. 2 video's, 1 update over Elin en cadeautips voor de eerste verjaardag en een beetje haar schema nu. En vandaar dat ik ook omringd ben door haar cadeautjes. En ik heb een update van mijn buik opgenomen, waarin ik ook mijn buik laat zien. Dus die komen allemaal, of staan al online, of komen woensdag online als jullie dit zien. Of tenminste, één van de twee staat online, de andere komt woensdag. Goed, goed verhaal. En nu ga ik even dit een beetje weer opruimen en dan ga ik liggen. Het is wel heel lekker weer, dus ik wil misschien straks nog even op het terrasje gaan zitten. Maar ik ga eerst echt even liggen, want dat heb ik nu heel erg nodig. We zijn er weer uren verder. De kids zijn weer thuis, liggen inmiddels alweer in bed. En Elin kruipt nu echt. En ze gaat dus nu ook met een, alsof ze op het ijs staat, met een stoeltje gaat ze zo vooruit en dan lopen. Schattig. En ze stond ook even los. Dus ik hou hem hard vast. Mijn ouders zeiden al, bij hun thuis is het gewoon... Ja, ze hebben natuurlijk gewoon een grote mensenhuis wat niet breekt is op kinderen. En Elin gaat overal naartoe en die kan gewoon niet stilzitten. Dus het is voor hen een soort van uitdaging iedere keer, zeiden ze. Maar goed, ze vinden het wel leuk. Ik heb net de fruitsalade gemaakt, maar toen bedacht ik omdat ik nog wat kersen over had. Dus die ga ik eerst opmaken. Kersen heerlijk. En dan komt de fruitsalade morgen wel weer. Niels is nog even met Sven op bed aan het kletsen. Dat doen ze altijd nog eventjes. En ik ben even een pakje aan het openmaken van Bobux. Slordig ingepakt vind ik. Dus. Ik heb namelijk schoentjes besteld voor Elin. In de sale. Deze. Deze had Niels vroeger ook. Moet ze even passen. Deze gimpjes. Deze had Niels vroeger ook. En daar heeft hij heerlijk zijn eerste stapjes op gezet. En... dan een iets meer winters schoentje. En dat zijn deze. Die vond ik wel leuk, zeg maar, gewoon met een maillotje onder een jurkje. Ik moet even kijken hoe ze nu precies zitten en of het dan inderdaad rond die tijd goed is. Dat is natuurlijk altijd maar weer de vraag. Het is vrijdag en... we zijn een beetje iets ander ritme dan normaal, want we hebben uitgeslapen. Dat zeggen de kids en ik. Volgens mij was Niels om 6:15 wakker en Elin ook zoiets. Oh, two faces, two faces. Gonna talk so. Deze heb ik nog niet op. Ik heb wel nog. Vandaag komt mijn beste vriendinnetje langs met haar kindje. En Elin gaat dan slapen, dus denk ik dat wij even hier naar een cafeetje in de buurt gaan. En vanmiddag neemt Sven het huishouden weer over. Gaat oma weer naar huis. Wij moesten nog wat werken vandaag. En we wilden eigenlijk morgen naar de paraat, maar ik zag dat het heel erg ging regenen. Dus we kunnen of straks gaan. Maar volgens mij is de opening zat volgens mij pas om 6:00 open. Dus ik denk dat we gewoon een beetje een relaxed dagje gaan hebben. Ik ga sowieso natuurlijk weer veel liggen as usual. Dit is straks mijn outfit. Ik kan het even zo laten zien misschien. Dit is een kort jurkje van H&M. En ik heb dus nu zo'n body eronder. In plaats van het pak wat je daarachter ziet hangen. We zitten nog geen 5 minuten. De chaos is compleet. Ik heb net even uitgerust. Sterker nog, ik ben in slaap gevallen. Maar goed, het was ook een beetje een vermoeiende ochtend misschien lichamelijk voor mij. En er kwam net een bestelling binnen. En er was laatst met een kortingscode van Monica kon je bij die site ook wel Look Fantastic volgens mij bestellen. Toen dacht ik, oh dat stopt, want ik moet een aantal dingetjes hebben. En ik bestel daar wel vaker. Ik heb mijn olie weer besteld. Super fijn olie. Dit is de Ordinary 100% cold pressed virgin marula oil. Het is echt, het is een paar euro, maar het is echt, het werkt echt, het is heerlijk. Ik doe het elke avond op mijn huid. Ze hebben heel veel soorten olie. Dit is gewoon puur dus marula oil, maar je hebt er nog wel meer. Deze, even kijken wat doet het.
Dit is, ja, je kan het ook op je haar doen en je kan van alles. Het is voor healthy hair, supports healthy skin en hydrate skin. Maar ik vind het echt heel fijn spul. Dan, deze heb ik natuurlijk altijd, de Bare Minerals Complexion Rescue in de kleur Natural. Dit is een tinted moisturizer. Tinted hydrating gel cream, zoals ze het hier noemen. Maar deze, die gebruik ik altijd en zeker ook nu met de zomer, zeg maar. Dit is gewoon, het heeft factor 30 en dan moet je waarschijnlijk een kilo van op je hoofd smeren. Maar het is een hele fijne, luchtige, foundation is het niet. Dus het is een soort BB cream, het is gewoon een lichte dekking, maar het doet wel even net wat voor je huid. Ik vind hem echt, ik zweer bij dat spul. Dan heb ik een nieuw oogpotloodje, de Rimmel Exaggerate Waterproof Definer. Deze had ik vroeger ook altijd. Het is gewoon een zwart potloodje. Zo, die kan je zo uitdraaien. En aan de achterkant heeft hij dan zo'n... Oh, wacht, grapje, die haal ik er meteen af. Zo heeft hij zo'n smutje, dus dan kan je het lekker uitsmeren. Dat vind ik altijd heel ideaal, dat het gewoon in één pakje zit. Wat ik nog niet had, maar wat ik wel al lang op mijn wishlist had staan en waar dus ook die korting op zat, is dit. Dit is Bobbi Brown Brightening Brick. Ik heb al een Shimmer Brick, maar dit is de Brightening Brick en dit is in de kleur Coral. Maar ik vind die Shimmer Brick echt fantastisch en deze... Nou, dit lijkt me echt geweldig. Dus dit ga ik misschien zo al en anders morgen op mijn hoofd smeren. Ik vind die Bobbi Brown blush-achtige producten altijd heel fijn, heel natuurlijk, maar wel een heerlijke glow. Dus fijn voor de zomer. En ik blijf altijd een beetje make-up meisje. Ik koop niet heel veel meer. Maar goed, ik kreeg er dit ook nog bij. Dit, oh, hier staat ook op Look Fantastic. Dus ik weet niet wat hierin zit, maar dit kreeg ik er gratis bij. Dit is... Karl Lagerfeld Model Co. Een samenwerking tussen Karl Lagerfeld en Model Co. Dat is een make-up merk. De Baked Blush in Light Beige. Nou, dat Light Beige klinkt echt heel eng in mijn oren voor blush. Maar we gaan even kijken wat het is. Blush. Kijk, Karl staat erop. Nou, volgens mij zit gewoon een highlight. Als ik dit als blush ga gebruiken, gaat het niet goed komen. Het zit echt in waardeloos licht hiervoor, maar... Een highlighter, denk ik. Ik wil het wel iets beter zien, denk ik. Het is wel mooi. En wat zit er nog meer in? Er zit best veel in eigenlijk. This Works in Transit Camera Close-Up Mask, Moisturizer en Primer in One. Nou, dit vind ik dus, dit klinkt al geweldig. Apply to clean skin massage until absorbed. For adults only. Dat begrijp ik. Oké, maar dit kan je dus gewoon onder je make-up doen. Nou, dit vind ik leuk. Ik heb nog nooit iets van This Works geprobeerd, maar ik vind het altijd heel mooi uitzien die verpakkingen. Dus. Dan een Contour Cosmetics. Ik vermoed dat dit een lipstick is. Zo ziet het eruit. Ik ga het even openmaken natuurlijk. Het is echt heel lang geleden dat ik zeg maar zo beauty product heb laten zien. Weliswaar nu een waardeloos licht, maar goed. Heel grappig. Het is een matte huls. Ik doe hem heel dun op, want ik hou net zo van hele heftige kleuren. Wel heel natuurlijk. Ja, dus dat. Ik kwam net binnen. Daar ben ik wel content mee. Oh, en het koekluier. Ben je lekker met de bus aan het spelen? Ja. Het laatste ding die iemand belangrijk vindt is ook gewoon dat ik daarvan krijg. Ja, samen. Ja, Elin ook een stukje. Ja. Laat maar aan Elin zien, hè. Kijk eens, Elin. Ja. Oh, ze geeft het maar jou, Niels. Nee. Je hebt nog geen in je hand, hè? Ja, goed zo. Ja. Ja, en ik denk niet dat het probleem is. Hoor. Ja, een stukje aan Niels. Ik ga Niels hem er weer in doen. Heel goed. Wij zitten lekker even te borrelen. Ik drink voor het eerst bier weer. Kijk hoe dat gaat. Wijn ging vorige keer nog niet goed. Nu maar eens een biertje. Het regent pijpen stelen. Maar tante Beppe moet echt altijd even naar buiten. Dus daar lopen we dan. In de regenjas.
Net mijn haar gewassen. Nee, ik heb gewonnen! Is niet zo hard. Niels heeft gewonnen. Wel een beetje vastgevuld. Ik heb gewonnen, zit met mama. Ik heb hem zo knap genomen. Ik had even wat broeken besteld. Want ik was van de week broeken aan het passen. En ze zijn allemaal te klein of te groot geworden. Wat op zich niet erg is. En ik heb in mijn kast gezocht. Ik dacht dat ik namelijk ook nog wel een maat kleiner had. Maar ik kon er maar één vinden. Dus ik heb even wat besteld in de sale. Deze broek van Stradivarius. Hij schijnt wel door een beetje. Dus er moet wel iets huidskleurigs onderaan. En daarbij deze top met een V-hals. Ook wel leuk. Deze. En dan hebben we deze. Vind ik ook heel leuk met zo'n beetje zo'n enkel lengte. Even kijken, want ik kan het ergens zien. Want volgens mij, ik zit even te zoeken of ik het ergens kan zien staan. Volgens mij had je alles nu ook lengtematen. Ik heb dus een skinny low waist. Maar ja, low waist is niet zoals het vroeger low waist was. Ik weet niet. Skinny low waist, maar low waist, ja, je kan mijn navel natuurlijk nu niet zien, maar mijn navel zit hier. Maar als ik dus high waist doe, zit die broeken precies op die pijnlijke plek. Dus het moet voor mij low waist zijn, want dan zit het eronder. Maar ik vind dit niet low. Dan vroeger toen we echt low waist droegen, was echt gewoon hier. Maar ik weet niet of je het een beetje kan zien trouwens, maar hier zit de rand. Dit is de rand. Maar hier zit dus mijn navel. Dus deze, ook heel leuk. Deze is het, maar ik zit eens te kijken of misschien betekenen die kleuren iets. Dit is blauw en dit is groen, maar ik kan het nog niet zien. Maar ergens, je had zeg maar nu dus regular, petit en tall volgens mij. Dus nou, ik weet niet, we gaan verder kijken. Nou, en deze zit ook top. Ja, eigenlijk schadevuisbroeken zitten gewoon altijd goed. Maar deze zijn volgens mij bijna allemaal uit de sale. Deze valt dus weer iets langer, maar ik weet dus niet of dit dan de lange variant is. Ik weet het niet. Deze zit ook gewoon goed. Jongens, wat heerlijk. Dat ik weer een kleinere broek aan kan. Zonder dat ik verga van de wijn. En als laatste heb ik nog deze ring. Ik moet dit kaartje even wegdenken. Want ik heb namelijk deze jurk voor een bruiloft. Alleen hij is een beetje los geworden. Dat heeft allemaal zo zijn voordelen, jongens. Toen dacht ik, dan doe ik een riem heen. Vroeger kon ik daar niet tegen. Maar het lijkt nu alsof ik er niet voor opzet. Dus ja. Deze past er wel bij. Want het touw zit ook in die schoen natuurlijk. Dus ja. We hebben even een kleine break hier voor een pissebed. Beppie zit lekker in de wagen. Het is trouwens zondag en het is super lekker weer. Zie je hem nog? Ja, daar. Ah ja. Wil jij hem vangen? Nee. Laat hem maar lekker lopen, hè. Hij woont hier ergens. Goedemorgen, het is trouwens zondagochtend en we zijn even een wandelingetje aan het maken. Naar de glasbak en even rustig gaan. Opstarten, voor zover het mogelijk is met kinderen. Dan zit ik even te eten. Ik ga even mijn haar krullen. Ik merk dat het al de hele week leuker zit. Dus kunnen we maar beter doen. Hè? Ik heb het verder niet geprept of zo, maar ik heb er een beetje beach spray in. Wij lopen naar de verjaardag toe van mijn achterneefje, is het al officieel. Doorrennen van een natuurgebied, maar daar is een snelweg. Daar ergens moet het zijn, waar het schijnt. Nou, het feestje was een succes. Niels is gesminkt als Spiderman. Oh jongens, ik heb er te veel gedaan.
Het lastige is dat ik op het moment zelf het niet zo heel duidelijk voel. Het komt ook pas daarna. Dus dan denk je, nee, het gaat nog wel. Maar nee dus. En dat was echt superleuk. Superleuk feestje. Niels vond het helemaal geweldig. Maar je had alleen maar een soort picknickbank en iedereen stond. Dan ga je ook niet echt snel zitten of zo. Zeker omdat ik zelf, zeg maar, naast mijn nicht niet echt heel veel mensen kende daar. Dus dan ga je niet zeggen, joh, kom je anders even hier zitten of zo. Maar goed. Nu kan ik niks. Ik lig alleen maar pijn te hebben. Het is alweer maandag en Sven die had bij een bestelling, ik weet niet eens wat hij had besteld, had hij thee gekregen. En het is echt wel lekker. Dit is van Taylor's, nog nooit van gehoord. Taylor's of Harrogate. The White Hibiscus Peach Green Tea. En rug lekker voor de zomer. Ik heb even een beetje de broodkruimels opgeswifferd. Ik ga veel rust houden vandaag. Ik ga ook een beetje proberen te werken. En dat is het. Nog even wat rekeningen betalen, geloof ik. En ik probeer veel rust te houden. Maar ik wil ook wel heel eventjes aan het werk. Ik wil eigenlijk morgen ook naar mijn werk toe. Dus heel benieuwd hoe dat gaat. En dan ga ik dus ook weer fietsen. Ik ga wel even het voorzitje eraf halen. Want als de dood op mijn buik er tegenaan botst. Dus dat ga ik straks even afhalen. En dan ga ik morgenochtend denk maar eventjes een momentje werken proberen. Ik ben heel benieuwd. Ik zou ook heel graag even deze kast opruimen. Want zeg maar hierbovenin liggen dus allemaal kleertjes. Dit zijn zeg maar grote maten en pyjama's. Ziet er ook niet echt meer heel leuk uit. En dit zijn dus daar in de hoek liggen dus allemaal kleertjes die te klein zijn geworden. En heb ik al best wel weer veel weggegeven. Maar het is dweilen met de kraan open met die vrouw. Ja, ze groeit natuurlijk als kool. Hè? Sommige dingen kan ze langer, hè, jurkjes of zo kan ze altijd veel langer dragen dan rompertjes en shirtjes en zo. Goed. Zo, beter. Rust in de tent. Goedemorgen, het is woensdag en vandaag zijn wij bij mijn ouders, want er wordt in ons huis geschilderd. Naar boven, naar vader. Nee, dan moet je even met opa en oma. Ik kan niet alleen met Eden blijven, hem op. Moet je even wachten. Straks gaan we voor het eerst met Eden naar de kapper en Niels gaat ook naar de kapper. Maar onze vaste kapster is niet, dus ik hou hem hard vast. Maar we gaan het maar eens proberen. Kom maar mee. Vraag maar. Opa, de foto's van vroeger te kijken. Mag ik op jouw schoot? Dat ben ik ook. Mag ik op jouw schoot? Ben ik, ja. En dat is, wie is dat? Dat weet ik niet. Dat ben ik, dat is oma. Toen was ik nog lekker jong weer. Ja. Goed, skipak aan. Hey, daar staan we weer klaar dat om mijn, te skiën. Dat is de juf van het skiënklasje. Die was niet zo heel leuk. Waarom had jij zo rond haar? Ja, toen had ik nog lange krullen. Hier zit van Koen weer, zie je? Dit zitten we lekker buiten te eten. Ja, ik had ook wel eens iets anders aan. Dat ben ik, jongens. Wat jullie daar zien, dat heb ik dus bewaard. En dat heb ik nu voor Elin. Mm-hmm. Nee, school, jongens, op schoolkamp. Mm-hmm. Ruud, ja, heel goed. Weet je wat ze hier aan het doen zijn? Nee. We zijn naar de Tour de France aan het kijken. Wat papa nu ook kijkt, hè? Hier zie je dat. Komen de wielrenners aanrijden. Zie je dat? Dan komen alle wielrenners en dan staan wij aan te moedigen. Gaan wij te klappen. Ik ben niet helemaal. Ik ben helemaal benen bloot. Waarom heb jij blote voetjes dan? Ja, zie je dat beter? Ja, mijn voetjes. Niels is aan het communiceren met het kindje van de buren. Dat is ongeveer even oud. Oh. Overschutting heen.
En dan zitten er twee lekker in het badje. Ik nu mama. Zo hé. En ik zit erbij met mijn voetjes in het water en mijn badpak aan. Die is shaping, zeg maar, van de Hennis. Dus die houdt het nog een beetje. Die kan niet te lang mee hoor, maar ik kan eventjes. Even genieten. Bloed heet. Zo, dat was ver. Nog een keertje. Ik doe hem met de wiel af. Oké. Het gaat een beetje regenen. Ongelooflijk, maar ze zat zo ontspannen bij die kapper. Niets te geloven. En nu loop ik met haar vast terug naar het huis van mijn ouders. We gingen ook nog even een ijsje eten, maar daar was ook een speelhoek en gewoon lekker airco. Dus Niels vroeg of hij er nog even met oma mocht blijven, omdat ik dan terugliep met Elen, want Elen moet naar bed. En ik moet ook echt even liggen, dus dat gaan we nu doen. Gloeiende heet is het. Echt jongens, ik hou ervan. Maar het is nu al echt bijna 40 graden, denk ik. Maar goed, maar weer niet klagen. Lekker, lekker. De slippers. Dat is echt wel een mooi knotje. Dat wil je. Morgen, het is donderdagochtend. De heetste dag of the century. Literally. Ik lig nog even op de bank. Ik ga zo meteen... heb ik een bindweefselmassage. For the first time in my life. Dat wil ik al heel lang. Maar ik heb altijd gezegd, dat doe ik pas na de zwangerschap en zo. Want anders doe je het allemaal weer teniet. Nou ja, goed. Ik had zoiets van, ik ga dat. En ik wil het gewoon altijd een keer proberen. Voor mijn benen. En nu zijn ze ook super slap. Omdat ik natuurlijk gewoon echt al een maand op mijn reet lig. Dus ik ga dat een keertje proberen. En... geen idee of dat het is. En daarna ga ik naar mijn werk. Ik heb veel pijn. Ik heb gisteren kwamen de schilders hier en zo. Dus ik heb vensterbanken schoongemaakt en dat soort dingen. En daarna ben ik naar mijn ouders gegaan. En ja, met als ik de kinderen om me heen heb, ik weet dat het niet de bedoeling is, maar ik doe gewoon echt te veel. En ja, ik weet niet. Het is echt. Om een of andere reden doe ik dat. En ik vind het gewoon echt heel lastig met de kids. Maar goed, dus ik was gisteren bij mijn ouders, dus lekker met de kids in een badje en zo gezeten. Ik natuurlijk mag nog niet in een bad, maar ik zat erbij met mijn voeten erin. Maar ja, toch gewoon te veel en te weinig echt gelegen. Ik heb wacht maar wel zeg maar, op zo'n tuinstoel, zeg maar zo gelegen, maar toch gewoon niet goed genoeg op de bank gelegen. En ik weet al niet, en het is ook een beetje dat ik denk, ja... Er zijn gewoon mensen die gewoon rond deze tijd alweer 2 weken aan het werk zijn na de operatie. Weet je, waarom duurt het bij mij dan zo eindeloos? Dus misschien moet ik het toch meer trainen, maar goed. Nou goed. Dus gisteren kwam ik van een koude kermis thuis. Veel pijn, ik heb nu nog steeds wel pijn ook in mijn heupen. Het is gewoon reet irritant, maar goed. Ik wil toch naar mijn werk en dan ga ik de rest van de dag plat. Verder ga ik denk ik de vlog voor deze week afsluiten. En dan begin ik weer een nieuwe. Morgen heb ik een rustig dagje. En morgenavond ga ik met vriendinnetje naar de parade. Ik heb wel gezegd, disclaimer, ik heb een soort heads-up warning. Ik weet niet hoe lang ik het vol ga houden. Als we geen stoel hebben, zeg maar, dan is het sowieso niet lang. En anders is het misschien 2 uurtjes maximaal. Maar goed, dus dat weten ze. Ik ga ook niet met één vriendinnetje, er zijn er meer. Dus als ik afhaak is er geen man overboord. Dus ja, ik neem jullie volgende week weer mee.